Vind je dat jullie muzikaal hebben uitgehaald wat erin zit? Ik vind van wel. Met, ja. Juist ook met Plug It In, door nog een heel andere hoek te onderzoeken eigenlijk. Had ik ook echt wel zoiets van, nou, dit is wel echt, we hebben er inderdaad een hoop uitgehaald. En ja, je weet niet inderdaad of als we nog door waren gegaan of we weer een hele grote verrassing tegen waren gekomen. Dat weet je niet. Maar ja, soms moet je juist ook eventjes los dat je ook eens wat anders kan doen, eigenlijk muzikaal. Want je zit natuurlijk altijd met 6 mensen in een band, wat heerlijk is en wat leuk en veilig is. Maar soms in één keer van, ja, misschien gaat iemand hierna wel met een blazerskwartet werken. Weet ik veel, weet je, alles ligt open. En dat is wel een lekker gevoel. En ja, ik denk wel dat we alles hebben gemaakt wat we moesten maken. Ook als je alle 4 de albums naast elkaar legt, dan merk je daar ook echt een heel duidelijke ontwikkeling in. Zeg maar, die eerste is weer heel anders dan de tweede. En zo is iedere plaat echt een eigen stijl wel. Zeg maar. Ja. Ja. Binnen de Cresup. Ja, ja. Ja, wat je zegt over die albums. Ik wil even kort alle platen langs gaan. Dan komen de herinneringen vanzelf misschien weer terug. Jullie EP, Run Around, die toen in de tijd al gelijk heel veel aandacht kreeg. Ja. Enig idee waarom jullie zo omhoog... Nee, het viel blijkbaar op. We wisten ook... Nee, ja, we noemden hem zelf een C-demo. Hoe lang bestonden jullie toen hij gemaakt werd? In 1999 kwam die uit. 2 jaar. Nog maar heel kort. 2 jaar. Ja. Ja, echt kort. Ja, dus was nog heel... En toen konden we via de Fonties, dat was dan zo'n studieding in Brabant. En dan mochten we dan voor wat meer geld iets opnemen, want hun hadden ook iets nodig, weet ik veel. Toen kwam we ineens in de studio met Oscar Holleman, dus dat was de eerste keer dat we met de producer werkten. En die, ja, het viel ook samen met onze live optredens eigenlijk. Het was niet alleen dat cd-mootje, maar toevallig waren we ook bij 3FM geweest bij Isabel. En die pikte het heel erg op. En tegelijkertijd stonden we ook op Noorderslag en Lowlands. En op de een of andere manier viel dat heel erg op. Ja. Maar dat kon niet vanzelf. Dus jullie zaten daar ook wel echt achteraan. Maar we wilden ook heel graag optreden. Ja. Maar ik bedoel, er zijn natuurlijk heel veel bands die daar... Kijk, luister me nog op Stennis elke dag. Hoe heet het ook alweer, wat hij altijd doet? Indecent Proposal. Ja. Alle bandjes wilden daar natuurlijk op die manier zich in de kijker spelen. En ja, dit was op de een of andere manier op het juiste moment, op de juiste plek. Denk ik, ja, dat kun je van tevoren niet bedenken. En we werkten er heel hard voor. Maar ook ergens hadden we wel het gevoel dat het ons had overkomen. Van, ja. Poeh, dat het zo hard zou gaan, hadden we ook weer niet verwacht. Nee, maar het was wel ook het plan toen we gingen repeteren. Zo ja, het was... Ja. En dan repeteren we van Pinkpop. Ja, dat was meteen serieus. Ja. Ja, we hadden ook meteen zoiets... Op tijd komen we de repetities en de band gaat altijd voor. Het was gewoon, ja, we waren heel erg gedreven. En hoe oud waren jullie toen? 15 en 15, ja. 13 zoiets, ja. Ja, 13. Ik was 13. Ja. Nou, het is wel dat je dan op die leeftijd al zo serieus bent. Bent. Ja, maar het is gewoon, het voelde niet als, dat was afzien of zo. Of, omdat het gewoon was ook wat je gewoon het liefst deed. Net als dat je dan soms, wat heb je voor hobby's? Sommigen hebben dat met judo en sommigen met zwemmen en wij hadden dat met muziek maken. Ja. En weer anderen met TMF kijken, ja, dat is natuurlijk bij iedereen heel verschillend. En voor ons was het leukste dat we konden doen in het weekend. Als we een optreden hadden, nou was een feest, heel de familie mee. Ja. De boedelbak inladen en dan gingen we met z'n allen. Ja, maar was het niet moeilijk om in de tijd, ja het ging vrij vanzelf begrepen, maar om 5 mensen bij elkaar te krijgen die echt diezelfde gedrevenheid daarin hebben? Nee, want we zaten ineens... Nee, ja, ik zei dan wel zo, een beetje en Joost wou het dan heel graag, onze bassist, en die bleef maar bellen. Dat is op zich wel goed geweest van hem, want ik was een beetje gemakzuchtiger daarin. En toen deed jij ook mee, en toen mijn zus, en toen de drummer. Ja, het ging allemaal heel erg natuurlijk. Ook de rollen verdelen op de kamer, zo van... Anders die zat een beetje zo, ik zei, oh, jij speelt gitaar, jij kan ook zingen. Oh, doe jij de tweede stem, en Joost doet de bas. En, ja, zo gingen we dat verdelen eigenlijk, ja. Het was ook echt verdelen, want het was ook weer niet dat iemand zo'n uitermate goede muzikant was, dat het was van, maar ik ben ook een gitarist. Het was niet dat we al jaren zaten te oefenen, want wie weet speel ik ooit in een bandje. Het was weer andersom. Ja. Zeg maar. Oh, dan ga ik nu echt veel gitaar oefenen. Ja. Echt in de band geleerd. Ja.